Welkom bij RTV Scheldemond. Weer de 6e aflevering van mijn eentje op pad. En ik ben hier in IJsendijken bij het steunpunt van waterschap Scheldestromen. En de aflevering is getiteld Muskusrattenbestrijding. Goedemorgen. Van der Lijken. Van der Lijken. Ja. En de voornaam is? Ruben. En u bent muskusrattenbestrijder? Dat klopt, ja. Dat klopt, ja. Waarom moet de muskusrat bestreden worden? Ten eerste, de muskusrat heeft geen natuurlijke vijand hier in Nederland. En het grootste probleem is dat hij ontzettend veel graaft in taluds, in sloten en dijken. Die grond die spoelt uit en die komt in de waterlopen terecht. En dat vraagt ontzettend veel onderhoud. Hij maakt ook gewassenschade, hij vreet bepaalde stukken vreet hij gewoon af. Dus daar heeft de landbouwer ook schade van. Nou Ruben, ik wil graag weten wat jouw werkzaamheden op zo'n dag zijn. En ik zou graag met mijn eentje op pad achter jou aan willen rijden om te laten zien aan de kijkers wat je zo een hele dag doet. Nou, dat is dat goed? Dat gaan we doen. We gaan op weg. Ja, we zijn weg. Zo Ruben, waar zijn we nou verzeild geraakt joh? We zitten hier net achter IJsendijken, de Mauritsweg. En hier zijn het boerenverdriet liggen. Ja. En hier heb ik wat klemmen staan, dus daar wil ik even naartoe. Welke kant gaan we op? Aan die kant op. Nou, dan volg ik jou. Nou Ruben, ik weet glad niet waar ik op moet letten, maar vertel. Nou, hier heb ik een paar klemmen staan. Ik heb hem hier gezet. Die staan nog gewoon gespannen. Nee. Oh. Er zit niks op. Dus als je daar tegen dat ding aantikt, Ja, zo. Zal ik het even doen? Zo. Paf! Oh! Ratten, dat geeft bij mensen heel vaak een negatief beeld. Ja. Maar ik heb me laten vertellen dat dit eigenlijk geen echte ratten zijn. Dat klopt wat je vertelt. Wordt dikwijls verwisseld met een bruine rat. Die bestrijdt het waterschap niet. Die muskusrat is familie van de hoelmuis. Dus het verschil met zo'n bruine rat is een bruine rat die zit overal in de riool en een vuilnisbelt. Eigenlijk is het een heel zuivere beest, zo'n muskusrat. Ze dragen dus geen ziektes over. Nee, bijna niet. Nee. We hebben verschillende sporen gezien Ja. Om de muskusratten op te zoeken. Ja. En welke hebben we nou gezien? Kun je dat even toelichten? Ten eerste hebben we een rietwortel gezien. Dat is dus het wintervoedsel wat ze in de winter eten. Wortels van riet, die duiken ze op en die vreten ze af. En dan hebben we nog zwembanen gezien, wat wij zeggen. Dus dat zijn die lichte sporen waar ze dikwijls doorzwemmen. Dan zie je dus een baantje. En zijn er nog meer sporen? Nou ja, er zijn glijsporen, dus zeg maar wissels als ze op de kant komen. Dat is meer in het voorjaar. In het voorjaar, ja. En in de winter bouwen ze ook winterhutten. Dus van plantmateriaal maken ze een hoop. Ja. Dat gaat broeien. Dan blijven ze lekker warm in. Als ze daar binnenin maken ze een soort nestkamer. En daar durven ze ook in het voorjaar jong in te werpen, in die winterhutten. Geweldig. Ik voel me net Freek Vonk, echt waar. Gaan we verder? Ja. Nou Ruben, hier zijn we dan aangekomen bij de bierkreek. Dus nu gaan we kijken naar de passieve vangmethodes. Ja. Oké. Nou, laat maar zien. Gaan we doen. Ik volg jou. Het voornaamste is eigenlijk dat die muskusrat verdrinkt in die kooi.
En dat hij niet te lijden heeft voor de rest. Daarom maken we meestal een vals plafond in, zeggen wij. Deze diameter is ongeveer 70. Maar die is ongeveer op 3/4 is die afgesloten. Dus dan weten we zeker dat hij altijd onder water blijft, die muskusrat, zodat hij verdrinkt. En waar gaat hij langs erin? Dan gaat hier door die keel gaat hij naar binnen. En daar zit een terugslag. Er zit een klepje in en dan kan hij dus enkel erin en niet meer eruit. Jullie moeten ook alles kunnen, hè? Ja, dat is waar. Dat is waar, hè? Van alles wat, de marathon kunnen lopen en noem maar op, maar ook kunnen varen met een kano. Maar wat heb je nou net gedaan? Ik heb een lok als slot daar liggen. Dat is een vlotje wat drijft op het water en er zitten 4 klemmen op. Dan steken we een winterwortel op als lokaas. En als die rat aan die wortel trekt, dan slaat die klem in zijn nek en is hij in één keer dood. Hoeveel muskusratten vangen jullie per jaar? Dus we hebben ongeveer 300 ratten gevangen in mijn gebied, in mijn vanggebied. Volgens mij kunnen we hier zien wat de gevolgen zijn van een bouw van een muskusrat. Ja, dat klopt. Waar je nu in staat, dat is een complete verzakking waar muskusratten gezeten hebben. En dan kan je zien dat het talud volledig kapot is. Rubens vond het een perfecte opnamedag. Heel educatief, ik heb heel veel geleerd. Mijn jongenshart is helemaal weer open gegaan in de polder. En ik wil de kijkers uiteraard van harte bedanken en tot dan.